verder gaan in onze thema. Nous sommes en train de parler de la croissance spirituelle. We zijn eigenlijk aan het praten over het geestelijke ontmoeting. Et si nous voulons mettre cela de manière structurée, Als we op een structurele manier willen dat zetten, nous avions dit que la croissance, we hebben gezegd dat het ontmoeting, c'est une expansion. het is een soort van uitbreiding. Amen. Amen. Une expansion. Une On uit- augmente. Een uitbreiding. Une augmentation. Ja, dus een soort van uitbreiding. Mais en même temps, Op dezelfde manier, depuis le 31 ou le 1er jusqu'à présent, sinds de 31 december tot nu toe, nous avions vu que la croissance est dans la volonté de Dieu. we hebben gezien de ontmoeting volgens de wil van God. Le Seigneur veut que nous puissions pas rester des enfants, God wil niet dat we enkele kinderen blijven. mais le Seigneur veut que nous puissions devenir des adultes. En God wil dat we verder gaan tot we volwassenheid. La preuve, De bewijs c'est que tu n'es pas resté bébé. dat je niet dat je een baby of een kind kunt blijven. Amen. Tu n'es pas resté bébé. Je kunt niet een baby blijven. Quand tu es né, Wanneer je geboren bent, tu es toujours dans un processus de croissance. je bent eigenlijk in een soort van een proces der ontmoeting. Quand je regarde Bénédicte, par exemple, Als we kijken naar Benedicte bijvoorbeeld, je la vois quand elle était encore... ik kende haar nog toen zij nog. Amen. Mais aujourd'hui, je la regarde comme ça. Dus vandaag bekijk ik helemaal zo. Cela veut dire Dat wil zeggen, qu'elle a grandi. uit grootheid. Et quand nous regardons ce que Dieu a mis dans la nature, Als we kijken wat God allemaal heeft gezet in de natuur, cela nous enseigne aussi certaines vérités spirituelles. dat leert ons een soort van een geestelijke waarheid. Si Dieu voulait que nous ne puissions pas grandir, Als God wil niet dat we zouden groot worden, il nous aurait gardés comme des bébés. dan zou God ons kijken als een baby. Le monde serait une grande crèche. De hele wereld zou in een grote kindercrash zijn. Amen. Mais nous voyons que Dieu a mis dans notre corps Maar we merken dat God heeft in ons hart cette loi qui nous permet de pouvoir grandir. deze wet eigenlijk dat we zouden kunnen groeien. De la même manière, aussi spirituellement parlant, Hetzelfde ook geestelijk, ook quand nous naissons, wanneer we geboren, nous sommes dans le même principe ou le même processus. we zijn in dezelfde principe of dezelfde proces. Dieu veut que nous puissions grandir aussi spirituellement. God wil ook dat we geestelijk kunnen groeien. Amen. Amen. Et nous sommes en train de voir depuis le 1er jusqu'à présent We hebben sinds de eerste tot nu toe zijn aan het zien que la croissance dépend de 3 facteurs bien précis. ontmoeting, het groeien hangt af van de precieze factoren. Nous avions déjà parlé de la qualité de la sémence. We hebben al gesproken over de kwaliteit van het zaad. Si la sémence n'est pas bonne, Als de zaad niet goed is, vous ne pouvez pas vous attendre à recevoir plus. verwacht niet dat je veel meer gaat verzamelen. C'est pour cela que nous avions parlé premièrement de la qualité de la sémence. Daarom hebben we speciaal gesproken over de kwaliteit van de zaad. Et nous avions vu que We hebben het gezien, le problème n'est pas au niveau de la qualité de la sémence. dat het probleem is niet van het niveau van de kwaliteit van de zaad, Parce que la parole de Dieu est une parole éprouvée. want het woord van God is een geteste woord, een bewijswoord. Et ça marche. En dat werkt. Et dans notre deuxième volet, In de tweede vlucht, zou ik maar zeggen, nous avions dit non seulement la qualité de la sémence, niet alleen maar de kwaliteit van de zaad, mais aussi la qualité de la terre. maar ook de kwaliteit van de aarde. Si la terre n'est pas propice, n'est pas bonne, Als de aarde niet echt proper is of goed, vous pouvez semer comme vous voulez, je kunt zaaien zoveel als je wilt, il n'y aura rien qui va pousser. er gaat niets groeien. Et là, nous sommes en train de parler justement de la qualité de la terre Daar zijn we eigenlijk tot nu toe aan het praten over de kwaliteit van de aarde. au travers Via cette parabole du semeur. de parabool of gelijkenis van de zaaier. Amen. Au travers de cette parabole du semeur, Via gelijkenis van de zaaier. le Seigneur nous présente 4 types de cœurs. God presenteert ons
4 verschillende typen van het hart. Le premier cœur, De eerste hart. le Seigneur dit, ressemble à un chemin. De Heer zegt dat het leek precies als een pad, Amen. een weg. Et quand la sémence tombe, Wanneer de zaad valt, l'ennemi vient, de vijand komen il mange la sémence comme un oiseau. en hij eet eigenlijk al die zaadjes gelijk vogels. Et la parole de Dieu nous dit, En het woord van God zegt dit. ce sont des gens qui ne comprennent pas la parole. Het zijn eigenlijk mensen die het woord van God niet begrijpen. C'est comme le frère qui a dit, Dat is eigenlijk een broeder heeft gezegd, dans son enfance, in zijn kindertijd, malgré qu'il était dans des endroits où les gens priaient, ondanks dat hij eigenlijk in de ruimte waar eigenlijk de mensen aan het bidden waren, mais il ne comprenait rien. hij begreep helemaal niets. Malheureusement, c'est ce que nous trouvons aussi à l'église. Dat vinden we ook vaak in de kerk. Il y en a qui sont à l'église, Dat zijn mensen die in de kerk zitten, mais qui ne comprennent rien aussi. maar die begrijpen helemaal niets. C'est pas qu'ils ne sont pas intelligents, non. Het is niet dat we zeggen niet dat ze niet intelligent zijn. La parole de Dieu est comme une histoire, Het woord van God is precies een verhaal, comme une aventure, als een avontuur, comme un livre. Simple. als een normaal boek. Il entend la parole de Dieu, Hij hoort het woord van God, il passe un petit bon temps, hij gaat voorbij een prachtige tijd, il a écouté un peu de la bonne musique, hij heeft geluisterd naar de goede muziek. et puis bon, Daarna, oké, ça s'arrête là. dat stopt daar. Ça, c'est le cœur qui ressemble à un chemin. Dat eigenlijk het hart die lijkt op een weg, op een pad. Le deuxième type, De tweede type, c'est le cœur pierreux, het is eigenlijk een gesteende hart. là où la parole de Dieu vient, Waar het woord van God komt, elle tombe, hij valt neer, commence à pousser, begint te groeien, mais faute des racines, maar omwille van de slechte kruiden, non, non, Nee. wortels. slechte wortels, comment dirais-je, quand le soleil vient, wanneer les racines n'étant pas profondes, wanneer de zon komt, omdat eigenlijk de wortels niet diep genoeg zitten, il n'y a pas moyen que la personne puisse être nourrie ou continuer à vivre correctement. er is geen mogelijkheid dat het persoon zou groeien en goed voeding zou ontvangen. Et le Seigneur nous dit, En de Heer zegt tegen ce ons, sont des gens qui écoutent la parole. het zijn mensen die luisteren naar het woord van Ils God. sont heureux. Ze zijn zeer gelukkig. Ils bénissent le Ze Seigneur. zegen de Heer. Ils disent waouh. Ze zeggen wauw. Ils sortent avec joie. Ze vertrekken zeer gelukkig. Mais dès que la première tribulation vient, Wanneer een kleine hindernis voorkomt, ils baissent les bras. ze gaan hun armen vast samenvinden. Ils abandonnent le Seigneur. Ze verlaten de Heer. Le troisième type de cœur, De derde type of de derde soorte van het hart. c'est les cœurs épineux. Het is eigenlijk het hart Là où il y a des in épines. de distels. Amen. Amen. Ce cœur-là, Het hart daar, la parole a poussé, het woord groeit. mais le problème c'est que les convoitises, les épines viennent étouffer la parole. Eigenlijk dat de distels eigenlijk deze woord van God omgordelt, of ja, ik zou zeggen omgordelt. Ce sont les personnes, dit le Seigneur. Het zijn de personen, zegt de Heer. Je pourrais dire, si je pourrais me permettre ce terme. Laat me deze termen toe. Je ne sais pas si en néerlandais ça va sonner bien, Ik weet het niet of in Nederlands dat goed zou klinken. mais ce sont les dieux donnés. Het zijn eigenlijk Les dieux God donnés. geeft mij. Amen. God geeft mij. Ils viennent devant le Seigneur seulement pour chercher quelque chose. Ze komen alleen maar aan de aangezicht van de Heer om iets te zoeken. Dès que j'ai la chose, ou il ou elle a la chose, Wanneer zij of hij deze ding heeft ontvangen, la parole de Dieu, ça ne lui dit rien. het woord van God betekent helemaal niets meer. Je suis venu chercher le mariage, Ik ben gekomen om het huwelijk te zoeken. j'ai attrapé une sœur, Ik heb een zuster kunnen j'ai vangen. attrapé un frère, Ik heb een broeder kunnen pakken. c'est bon pour moi. Het is zeer goed voor mij. Le reste, c'est pas mon affaire. De rest is niet mijn zaak. Alléluia. Amen. Ça m'intéresse pas. Het interesseert me niet meer. J'étais venu chercher un frère. Ik ben gewoon gekomen om een broeder te zoeken. J'étais venu chercher une Ik sœur. ben gewoon gekomen om een zuster te zoeken. Je l'ai trouvé. Ik heb ze gevonden. Bon, le reste là, bon, De rest, c'est pas mon affaire. Hein? het is niet mijn zaak. C'est un cœur épineux. Dat is eigenlijk een hart vol distels.
Les convoitises de ce siècle étouffent la parole. Het omgordeling van deze tijd gaat eigenlijk het woord van God verstikken. Et la quatrième sorte ou type de terre, En de vierde de soort cœur, of de type van het hart, le Seigneur nous parle de la bonne terre, God spreekt van het goede aarde. là où la parole de Dieu est plantée Wanneer de zaad van God eigenlijk wordt geplant et que la parole pousse. en het woord van God eigenlijk begint te groeien. Elle porte de fruits. Hij draagt de vruchten. Et la fois passée, nous avions terminé par là We hebben vorige week met dat beëindigd pour dire que om te zeggen, entre la semaille, tussen de zaaien, le temps de la sémence tussen de tijd, de periode van de zaaien et le temps de récolte, en de tijd van het verzamelen, c'est pas automatique. het is niet automatiek. Het gaat niet vanzelf. Il y a un temps qui se déroule entre quand nous sémons et quand nous Er récoltons. is een tijd die voorbij gaat wanneer we zaaien en wanneer we verzamelen. Et nous avions dit quelque chose de très important, We hebben eigenlijk iets heel belangrijks gezegd. c'est que même si la terre est bonne, Zelf wanneer de aarde goed is, et surtout que la terre est vraiment très bonne, wanneer zeker de aarde zeer, zeer goed is, quand vous plantez, wanneer u plant, si vous ne faites plus attention à cela, als je niet meer aandachtig bent met dat, les mauvaises herbes vont commencer à de sortir. slechte boom of de onkruid begint uit te groeien. Et nous avions dit, En we hebben dit gezegd, le cœur, het hart, ce type de cœur, deze type van het hart, si nous avons le cœur à écouter la parole de als we Dieu, het hart hebben van het luisteren naar het woord van God, nous devons faire encore un petit effort. we moeten nog een klein beetje moeite doen. Dans ce petit effort, Via dat klein moeite, c'est pour à chaque fois het is iedere keer venir sarcler, venir enlever les mauvaises herbes, eigenlijk beetje bij beetje de onkruid weg te doen. pour que la sémence puisse pousser correctement. Zodat eigenlijk de zaad op een correcte manier kan groeien. Et nous avions terminé par deux phrases importantes. We hebben eigenlijk geëindigd met twee belangrijke zinnen. C'est que le Seigneur nous dit ceci dans Luc, je pense, chapitre 8, verset 18. Ik denk in Lucas 8, vers 18, zegt de Heer dit tegen ons. Que nous devons faire attention à la manière dont nous écoutons la parole de Dus we Dieu. moeten opletten aan de manier hoe we het woord van God luisteren. Amen. Amen. Parce que la parole de Dieu poussera seulement suivant la manière Want het woord van God que tu groeit écoutes la parole. enkel maar aan de manier hoe je luistert naar het woord van God. Amen. Amen. Et dans Marc chapitre 4, verset 20, En in Marcus, je voudrais que nous puissions lire cela. ik zou graag dat we dit lezen. Marc chapitre 4, verset 20. Marcus hoofdstuk 4, vers 20. Et c'est là que nous allons commencer notre message d'aujourd'hui. Met deze vers gaan we beginnen met het boodschap van vandaag. Marc chapitre 4, Marcus hoofdstuk 4, verset 20. La parole de Dieu déclare ceci. het woord van God verklaart dit. D'autres ont reçu la sémence dans la bonne terre. Ce sont ceux qui entendent la parole. J'entends la parole. Je comprends la parole. Dus ik hoor het woord, ik begrijp het woord. Mais il y a un verbe très, très important. Maar er is een zin dat zeer, zeer belangrijk is. On peut entendre la parole, We kunnen luisteren naar het woord van God. mais le Seigneur rajoute quelque chose d'important, Maar de Heer voegt nog toe wat heel belangrijk is. disant ceci, l'accepte et porte de fruits. Amen. Amen. Donc, Dus, j'entends la parole, ik hoor het woord. mais je ne m'arrête pas là. Ik stop daar niet. J'accepte la parole. Ik aanvaard het woord. Pas dans ma compréhension. Niet volgens mijn redenering. Accepter ici veut dire Het aanvaard hier, het opnemen wil hier zeggen qu'on doit voir les œuvres. dat we eigenlijk de daden zouden zien. On doit voir ses œuvres.
We moeten deze werking of deze daden zien. Tu ne peux pas dire que j'ai accepté la parole de Dieu Je kunt niet zeggen dat ik het woord van God aanvaarde, sans qu'on puisse voir les œuvres de cette acceptation. zonder ik de vruchten kunnen niet zien van deze aanvaarding. Tu dis que j'ai accepté. Pourquoi accepter? Waarom aanvaarden? Parce que quand j'entends la parole, Weet je, wanneer ik het woord van God hoort, amen, j'entends comme tout le monde. ik hoor zo gelijk iedereen. Mais la différence se fera où? Wat maakt het verschil? La différence se fera dans la mise en pratique de cette parole. Het verschil zou zijn het woord van God in praktijk te brengen. Alléluia. C'est là où la différence se fait. Dat is eigenlijk het verschil van. J'écoute, j'entends, Ik luister, ik hoor, mais si je ne pratique pas, maar als je dat niet in praktijk brengt, ça me sert à rien. dan dient voor mij niets. Je n'ai pas accepté la parole. Ik heb het woord niet aanvaard. Je prends encore un autre exemple. Ik geef jullie nog een ander voorbeeld. J'allais dire, une boule dans mon ventre. Ik zou zeggen, ik heb een soort van een bol in mijn buik. Contre ma sœur. Contre ma sœur. Tegen mijn zuster. Dus ik heb eigenlijk iets, ik zou zeggen, Un problème. ik heb een probleem, iets kwaadaardig in mijn buik. Zou ik maar zeggen. Een probleem tegen mijn zuster. Amen. Je lis la parole de Dieu. Ik lees het woord van God. J'entends la parole de Dieu. Ik luister naar het woord van God. La parole me dit de pardonner. Het woord van God zegt tegen mij om te vergeven. Dieu ne descendra jamais. God zal nooit naar beneden komen. C'est à vous et à moi Het is aan u en mij d'accepter cette parole. om deze woord te aanvaarden. Et quand j'accepte cette parole, Wanneer ik deze woord aanvaard je mets cette parole à l'œuvre. en ik doe deze woord eigenlijk aan het werken, Ça me fait mal dans le cœur. het zal mij pijn doen in mijn hart. Mon ego, Mijn ego, mon orgueil mijn hoogmoedheid me dit, zegt tegen mij, tu peux pas demander pardon. je kunt geen vergeving vragen. Mais la parole de Dieu me dit, Maar het woord van God zegt mij, demande pardon. vraag vergeving. Si j'entends la parole Als ik luister naar het woord, sans l'accepter, zonder te aanvaarden, je reste dans mon orgueil. ik blijf in mijn eigen hoogmoedheid. Mais quand j'entends la parole Maar als ik hoor of ik luister naar het woord van et que God j'accepte cette en parole, ik aanvaard deze woord, la vie naît en moi. dan het leven wordt geboren in mij. Cela veut dire je vais Dat wil zeggen dat ik wil demander pardon. vergeving vragen. À ce moment-là, Op dat moment daar, je viens d'enlever dans mon cœur ik ga eigenlijk iets wegdoen in mijn lichaam. la mauvaise herbe de l'orgueil. De slechte... pardon? Onkruid. De slechte onkruid in mijn lichaam. Je viens d'enlever cela Ik ga dat wegdoen dans mon cœur. in mijn hart. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Cela veut dire, Dat wil zeggen, si je veux que la parole de Dieu pousse réellement en moi, als ik wil dat het woord van God echt groeit in mij, c'est cette action que je dois faire à chaque fois que je reçois la parole du Seigneur. dat is de actiehandeling dat ik iedere keer moet doen wanneer ik een deel krijg van de Heer. Jamais je peux m'asseoir Nooit zal ik gaan zitten et écouter la parole pour quelqu'un d'autre. en luisteren het woord van God voor iemand anders. Parce que ça ne me sert à rien. Het zal mij niets dienen. Alléluia. Amen. Il y a des choses que Dieu doit enlever de nos cœurs, Er zijn de dingen die God eigenlijk moet wegdoen in ons hart. qui sont parfois des choses enracinées. Het zijn eigenlijk de dingen die al diep ingeworteld is. Amen. Enracinées. Diep ingeworteld. Mon frère qui est passé tout à l'heure Mijn broeder die van voor is net hier van voor geweest. a dit quelque chose d'important. Hij had iets heel belangrijk gezegd. Pourquoi dois-je toujours être en retard à l'église? Waarom moeten we altijd te laat zijn in de kerk? Alléluia. Amen. Pourquoi? Waarom? Si j'entends la parole Als ik luister naar het woord van et God que je l'accepte, en ik aanvaard deze woorden, je vais faire quoi?
Wat moet ik dan doen? Je vais tout faire Ik ga alles doen pour être à temps. om op tijd te zijn. Dès que je commence à être à temps, Op het moment dat ik begin op tijd te komen, j'enlève dans mon cœur ik doe het weg la mauvaise herbe du retard. uit mijn hart, de slechte, de onkruid in mijn hart. Je suis un menteur invétéré. Ik zou Je zeggen, suis un menteur professionnel. ik ben eigenlijk een Un menteur leugenaar. professionnel. Een professioneel leugenaar. Cela veut dire que sur 10 mots qui sortent de ma bouche, Dat wil zeggen, de 10 woorden die uit mijn mond komt, 8 8 sont faux. zijn fout. La parole de Dieu, quand je l'entends, Wanneer ik het woord van God hoorde, si je ne l'accepte pas, als ik ze niet aanvaarde, le mensonge reste toujours mon laissez-passer. mijn leugens bleef nog altijd achter mij aan. Mais quand j'accepte la parole, Maar wanneer ik het woord aanvaarde, à la place de mentir, in plaats van te liegen, je ne veux plus mentir. wil ik niet meer liegen. Je veux dire la vérité. Dan ga ik de waarheid zeggen. Et là, j'en viens d'enlever dans mon cœur Daar kom ik dan la uit mijn hart. mauvaise herbe du mensonge. Ga ik eigenlijk de onkruid van de leugens eigenlijk uit mijn hart wegdoen. Et puis vous allez voir, En dan gaat je eigenlijk au merken, fur et à mesure que vous faites cet exercice, beetje bij beetje als je deze oefening doet, vous permettez à la sémence de croître et vous-même de devenir aussi un homme spirituel fort. je laat eigenlijk het woord een beetje bij beetje groeien en uitbreiden. En het uzelf wordt eigenlijk nog een sterke man of een sterke vrouw. Pourquoi? Waarom? Parce que le mensonge sera loin de vous. Want de leugen zullen heel ver zijn van u. La vérité sera là. De waarheid zal het aanwezig zijn. Alléluia. Alléluia. Amen. Quand tu vas prier, Wanneer je gaat bidden, tu vas sentir que le Saint-Esprit va faire autre chose. je gaat voelen dat de Heilige Geest iets anders gaat doen. Parce que le Saint-Esprit est le péché. Le Saint-Esprit n'aime pas. Want de Heilige Geest houdt niet van de zonde. Amen. Donc celui ou celle qui veut grandir, Dus diegene of zij of hij die wilt groeien, tu dois entendre la parole de Dieu. moet je horen of luisteren naar het woord van God. Moi je dirais écouter la parole de Dieu, Ik zou zeggen luisteren naar het woord van God, mais surtout l'accepter. maar ook vooral uit aanvaarden. Voyez, Weet je, nous voulons faire des grandes choses avec Dieu. we willen graag iets heel groots doen met God. Alléluia. Amen. Qui veut faire des grandes choses avec le Wie Seigneur? wil graag iets heel groots Ou doen qui met veut God? voir des grandes choses avec le Wie Seigneur? wil de grote dingen zien met God? Amen. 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 Mais pour que Dieu t'amène dans les profondeurs, Voordat eigenlijk God u in heel diep zal brengen, tu dois accepter déjà le minimum. je moet eerst dat klein beetje eigenlijk eerst aanvaarden. Alléluia. Amen. Le minimum. Dat kleine. Parce que comment Dieu va-t-il te parler dans ton cœur pour des grandes choses si c'est pour les petites choses tu n'es même pas fidèle? Hoe kan ik God eigenlijk tegen u praten over de grote dingen als je niet trouw bent aan de kleine dingen? C'est impossible. Het is onmogelijk. Nous voulons des grandes choses. We willen graag de grote dingen. Mais notre fidélité Maar onze trouwheid dans des petites choses n'est même pas éprouvée. in de kleine dingen is nog niet eens vastgesteld. Pensez-vous vraiment que Dieu vous donnera des grandes Denk je choses? nu echt dat de God u dan de grote dingen gaat geven? Non. Nee. Restera toujours dans les niveaux d'enfance. Je blijft nog altijd al als kinder blijven. C'est lui qui veut grandir spirituellement, Degene die geestelijk wilt groeien, doit faire cet exercice. moet eigenlijk deze oefening doen. Ce n'est pas un exercice facile. Het is geen gemakkelijke oefening. Comme j'avais dit cela la fois passée. Zoals ik dat de vorige keer heb gezegd. Vous avez un différend avec votre mari. Jullie hebben een soort verschil tussen uw mannen of tussen Vous uw avez un vrouw. problème avec votre femme. Je hebt een beetje een probleem met uw vrouw. La boule là est là. Ik zou zeggen, het probleem is daar. Vous voulez aller dormir. Jullie willen gaan slapen. Tu as entendu la parole de Dieu. U hebt het woord van God gehoord. Je ne peux pas me coucher avec la colère. Ik zou me niet gaan slapen met de haat. Alléluia. Amen. Je ne peux pas me coucher avec la... Met de haat ga ik niet slapen. Maintenant, tu es là. En nu bent u daar. Tu les regardes. U kijkt naar haar. Tu la regardes.
U kikt naar hem. et le diable vient souffler. En de duivel komt en waait erin. Qu'est-ce qu'il va penser? Wat gaat hij denken? Qu'est-ce qu'elle va penser? Wat gaat zij denken? Alléluia. Amen. Tu es là, hein? Maar u bent daar, hè? Mais tant que tu restes dans cette position, Zolang dat je blijft in deze stand, deze positie, tu n'as pas accepté la parole. hebt u het woord van God nog niet aanvaard. Alléluia. Amen. C'est quand tu brises le verre, Wanneer je eigenlijk de glas doorbreekt. quand tu brises le silence, Wanneer je de stilte doorbreekt. malgré que le cœur bout, Ondanks dat het hart, ik zou zeggen, le cœur est chaud. klopt. Het hart is warm. Tu voulais même, Je wilt zelf... comment est-ce que je peux dire? Pour toi, c'était mieux même de l'ignorer. Voor u is het zelf beter om te negeren. Vous savez, il y a des gens, quand vous avez des problèmes avec, Weet je, er zijn mensen wanneer je geen problemen hebt met hun, vous devenez comme, j'allais dire, des hommes ou des femmes invisibles. dan worden jullie eigenlijk, ik zou zeggen, vrouw of man die onzichtbaar zijn. Cela veut dire que Dat wil eigenlijk zeggen la personne passe à côté de toi dat eigenlijk deze persoon naast u voorbij gaat. comme si tu n'existais pas. Het lijkt precies dat je niet bestaat. Vous comprenez? Begrijpen jullie dat? La personne passe, toi tu es là, De persoon gaat voorbij, jij bent daar. c'est comme si elle t'a pas vu. Het lijkt precies dat u niet heeft gezien. Tu n'existes pas, tu es U invisible. bestaat niet, u bent onzichtbaar. Mais il sait ou elle sait que tu n'es pas invisible. Maar zij weet, of hij weet dat je niet onzichtbaar bent. Voyez, même dans cette situation, Zelf in deze situatie, quand tu as entendu la parole de Dieu als je het woord van God hebt gehoord et que tu as accepté la parole de Dieu, en u hebt het woord van God aanvaard, tu dois briser ce verre. je moet deze glas doorbreken. C'est ça qui va te faire grandir. En dat gaat eigenlijk zorgen dat u kunt groeien. Alléluia. Amen. Alléluia. Moi j'ai un oncle, deux oncles. Ik heb eigenlijk 2 ooms. Ils étaient des meilleurs amis du monde. Het waren eigenlijk de beste vriend van de wereld. Amen. Amen. Des meilleurs amis du monde. Beste vriend van de wereld. Je ne sais plus ce qui s'était passé entre les deux. Ik begrijp niet wat er is gebeurd tussen de twee. Mais après cet incident, Na deze ongelukje, ils sont devenus les pires ennemis du monde. ze waren eigenlijk de ergste vijand van de wereld geworden. Cela veut dire qu'ils ont fait plus de 15 ans sans se parler. Dat wil zeggen dat ze gedurende 15 jaar niet tegen elkaar hebben gesproken. Être païen, c'est compliqué. Om heiden te zijn is heel ingewikkeld. Dis à ton voisin, ne pas connaître Dieu, c'est malheureux. Zeg het tegen je buurman, als je God niet kent, is heel jammer. Alléluia. 2 Pierre chapitre 1er. 2 Petrus, hoofdstuk 1. Deux Pierre, 2 chapitre 1er. Petrus, hoofdstuk 1. Verset 5 Vers 5 et les suivants. en verder. 2 Pierre, Tweede brief van Petrus, verset 5 et les suivants. hoofdstuk 1, van vers 5 tot verder. À cause de cela, même, faites tous vos efforts. Voyez ces mots? Faites quoi? Tous vos efforts, non pas une partie, mais tous vos efforts pour joindre à la foi la vertu. À la vertu, la science ou la connaissance. À la connaissance, la maîtrise de soi. À la maîtrise de soi, la persévérance. À la persévérance, la piété. À la piété,
la fraternité. À la fraternité, l'amour. Verset 8. Vers 8. En effet, si ces choses existent en vous et s'y multiplient, elles ne vous laisseront pas sans activité ni sans fruit pour la connaissance de notre Seigneur Jésus. Mais celui qui ne les possède pas est un aveugle. Il a les yeux fermés. Il a mis en oubli la purification de ses anciens péchés. Amen. Amen. Voyez, Ziet je, le salut est gratuit. de redding is gratis. Romains chapitre 6, Romein hoofdstuk 6, verset 23, vers 23. nous dit que les dons gratuits de Dieu, De gaven die eigenlijk gratis zijn van God, c'est la vie éternelle. is de eeuwig leven. Amen. C'est gratuit. Het is gratis. Pas de problème. Geen enkel probleem. Amen. Amen. Mais la croissance, Maar het groeien, Dieu veut que nous puissions être participants dans notre croissance. God wil dat we eigenlijk een deelneem zijn met onze groei. La vie éternelle, Het eeuwig leven, le salut, de redding, c'est un don het is een gave. gratuit de la part du Seigneur. Volledig gratis van de Heer. Mais la croissance, Maar de ontmoeting tu dois être participant. moet je een deelnemer zijn. Avant que j'aille un peu plus loin dans Vous le l'avez- spirituel, Voordat ik dieper inga in geestelijk, voyons simplement ce que nous trouvons dans la nature. kijk maar eens wat we ons vinden in de natuur. Si tu veux être cultivé, Als je bijvoorbeeld een landbouwer wilt worden, recevoir des bagages intellectuels, si tu veux recevoir plus de connaissances, dus als je meer kennis wilt hebben, on doit te mettre à l'école, moet je naar school gaan, on doit t'enseigner des choses. moet ze je bepaalde dingen leren. Mais qui est celui à qui on enseigne des choses ne prend pas la peine d'étudier? Wie is eigenlijk diegene die wil dingen leren, die eigenlijk de moeite niet doet om te studeren? Amen. Va-t-il croître dans sa vie scolaire? Zal deze persoon zich groeien in zijn school? Ça va être difficile. Dat zal moeilijk zijn. On t'apprend, Men leert u, on te demande un effort men vraagt u een moeite, pour que tu puisses maîtriser ces choses zodat je eigenlijk deze dingen kunt beheersen, et que tu puisses commencer à passer des classes. zodat je in de volgende klas kunt gaan. Ça, c'est ce que les hommes ont fait. Dat zijn eigenlijk de mensen dat hebben gedaan. Le même processus Het is eigenlijk dezelfde proces. est aussi dans la vie spirituelle. Bevindt zich ook in het geestelijk leven. Le Seigneur nous donne le salut gratuitement. De Heer geeft onze de redding gratis. Je suis sauvé Ik ben gered parce que j'ai cru au Seigneur. omdat ik geloof in de Heer. J'ai la vie éternelle. Ik heb eeuwig leven. Alléluia. Ça, c'est Jésus qui l'a accompli à la croix pour moi. Dat heeft Jezus Christus vervuld aan het kruis. Moi, je ne pouvais pas l'accomplir. Ik kan dat niet vervullen. Mais Christ est venu. Maar Christus is Il a gekomen. accompli cela pour Hij moi. heeft dat vervuld voor mij. Maintenant, ce qu'il me demande, Wat hij mij nu vraagt. parce que tu es maintenant mon fils, ma fille, Omdat je nu mijn zoon of mijn dochter bent. je voudrais que tu grandisses, Ik zou graag dat je blijft groeien. que tu puisses croître. Zodat je kunt ontmoeten nog uitbreiden. Pour cela, Voordat l'apôtre Pierre dit, de apostel Petrus zegt. par la foi, Via het geloof. tu dois faire des efforts. Je moet de moeite doen. Amen. Mais pasteur, je pensais que je suis sauvé, c'est suffisant. Maar pastoor, ik denk dat ik al gered ben. Dat is toch genoeg? Amen. Amen. Oui, si tu veux rester bébé. Ja, als je een baby wilt blijven. Mais nous avons vu que la volonté de Dieu, Maar we hebben gezien dat we de wil van God, c'est que nous puissions grandir. dat we eigenlijk zouden doorgroeien. Dans 1 Corinthiens 13, 1 Korintiërs hoofdstuk 13. n'est-ce pas, Paul déclare, Paul verklaart. quand j'étais enfant, Wanneer ik een kind was,
je me comportais comme un enfant. Ik gedraag me als een kind. Mais quand je suis devenu adulte, Maar wanneer ik volwassen ben geworden, ik fais disparaître doe ik de kinderlijke verdwenen. tout ce qui est de l'enfance. Alles wat het kind is. Je dis bien, ce n'est pas le Saint-Esprit. Ik zeg nog een keer, het is niet de Heilige Geest. Le Saint-Esprit nous guide. De Heilige Geest leidt ons. Mais la Bible déclare, Maar de Bijbel verklaart, je. moi, ik. Alléluia. C'est moi Dat ben ik, qui dois faire l'effort die de moeite moet doen de faire disparaître ce qui est de l'enfance. om wat de kindertijd of de kinderlijke is te doen verdwijnen. Là où moi je ne peux pas, Waar ik niet aan kan, le Saint-Esprit viendra à mon aide. de Heilige Geest komt mij tot hulp. Si j'ai des liens de famille, Als ik bijvoorbeeld een lijn van familie heb, ça c'est le travail du Saint-Esprit. dat is het werk van de Heilige Geest. Alléluia. Amen. Le Seigneur déclare, De Heer verklaart tu dois faire tous tes efforts. dat je alle moeite moet doen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Vous savez, quand on est en primaire, les gens n'étudient pratiquement pas. Hein? Weet je, in de eerste leraar, als je in de eerste Première leraar zo, année, deuxième eerste en année, tweede leraar, dan studeer, Troisième, derde leraar, dan studeren we niet zoveel. juste quelques devoirs, c'est suffisant. Ja, een beetje huiswerk is genoeg. Mais vous allez constater, plus vous montez, Je gaat het ontdekken wanneer je eigenlijk hoger en hoger gaat, plus il vous faut étudier. dan ben je eigenlijk verplicht om meer te gaan studeren. Et sérieusement étudier. En echt serieus studeren. Quand tu arrives à l'UNIF, Als je aan de universiteit komt, c'est pire encore. dan wordt het nog erger. Tu as des bouquins de 900 pages. Je hebt van die heel zware boeken. C'est bizarre. Vous avez jamais constaté que les profs posent toujours les questions là où vous n'avez pas lu. Het is raar, aan de leerkracht of de prof, die stelt altijd de La vragen. partie que vous avez Het négligée, deel dat je hebt genegeerd bijvoorbeeld, daar gaan ze de vragen stellen. c'est toujours là qu'ils vont poser des Daar questions. gaan ze altijd de vragen uithalen. Je ne sais pas si c'est psychologique. mais en Ik tout weet niet of dat psychologisch is. cas, Amen. Non, ça, j'ai maîtrisé Ik beheers, ces théorèmes ou je ne sais pas, ik cette beheers théorie. deze termen, deze theorie goed. Imbattable. Onverslagen. Amen. Mais quand vous rentrez dans la salle, on vous pose juste l'autre que vous ne connaissez pas. Wanneer je in de zaal examen gaat afleggen, ze gaan u juist de vraag stellen wat je niet hebt gestudeerd. C'est pour ça que je dis à mes enfants, Daarom zeg ik altijd tegen mijn kinderen, vous devez prier. jullie zouden moeten bidden. Parce que c'est là où la grâce de Dieu se manifestera. Want daar zal eigenlijk de genade van God zich uiten. Quand la grâce de Dieu n'est pas là, Wanneer de genade van God niet daar tu is. tombes sur des théorèmes ou des théories que tu ne connais pas. Je valt op de theorie, eigenlijk de theorie die je niet kan. Mais quand la grâce de Dieu est là, Maar wanneer de genade van God daar ce is, que tu as maîtrisé, wat je goed hebt beheerst, c'est ce qui va revenir. dat zal eigenlijk terugkeren. Pourquoi? Parce que Dieu veut que tu puisses chanter un cantique nouveau pour lui. Want God wil dat je in een nieuwe loflied voor hem zingt. Alléluia. Amen. Un cantique de louange qu'en sortant de la salle de l'examen, In een loflied, wanneer je uit de zaal van de examen tu commences uitkomt, à sentir Jésus est mon soutien. je begint eigenlijk te zingen, aan te voelen, de Heer is Jésus mijn est ma steun. victoire. Jezus is mijn overwinning. Amen. Nous avons besoin de la grâce de Dieu. We hebben de genade van God nodig. Il dit donc ceci, Hij zegt dus dit, tu dois faire les efforts. je moet de moeite doen. Arrêtons cet évangile sans effort. Stop met deze evangelie zonder moeite. C'est un mauvais évangile. Het is een slechte evangelie. Jésus dit, De Heer Jezus Christus zegt, celui qui veut me suivre, degene die mij wilt volgen, qu'il se charge de sa croix. dat ze eigenlijk van zijn, Kruis. dat ze zijn kruis draagt. Alléluia. Amen. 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 Où nous viens au Seigneur Jésus, tous tes problèmes seront finis. Oui. Wanneer we komen naar de Heer Jezus, dan alle problemen zijn verdwenen. Mais Jésus lui-même dit, Maar de Heer Jezus Christus zegt, ceux qui me suivront seront comment? degene die mij Persécutés. volgt, die wordt ook achtervolgd. Là, nous l'acceptons pas. Daarvoor aanvaarden we niet. Mais c'est la Bible. Maar het is de Bijbel. Si ils m'ont haï, moi qui suis l'arbre vert, s'ils m'ont haï, Degene die mij haat, s'ils m'ont refusé,
Als ze mij hebben genegeerd, moi qui suis l'arbre vert, dus degene die geweigerd, Jésus va dire, et vous alors les arbres secs? Et vous alors, en jullie dan, les arbres de secs. droge bomen. Amen. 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 Fais tous tes efforts Doe al uw moeite pour joindre à ta foi les choses. Et quand vous regardez la liste, om toe te voegen aan het geloof. Als je kijkt naar alle de lijsten, il y a au moins 7 choses er zijn minstens 7 dingen que tu dois rajouter à ta foi. wat je toevoegt aan het geloof. Ce n'est pas seulement une foi basique qui te fera croître. Het is niet alleen maar de basis geloof dat je doen ontmoeten. Tu dois rajouter des choses. Je moet een bepaalde ding toevoegen. C'est pour ça que le Seigneur déclare, Daarom de Heer verklaart, à côté de ta foi, naast uw geloof, tu dois rajouter la vertu. je moet de zelfbeheersing toevoegen. Ah, Oei. Seigneur, je pensais croire c'était fini. Ah Heer, ik dacht, als je maar geloofde, dan zou het genoeg zijn. Amen. Si nous devons joindre la vertu à notre foi, Als we onze kennis of de zelfbeheersing willen toevoegen, c'est quoi alors la vertu? wat is de La vertu. zelfbeheersing? De deugd. Alléluia. La vertu, De deugd. laissez-moi vous donner quand même certaines étymologies. Et puis je vais clôturer parce que l'heure est là. Ik ga jullie enkele definitie geven en dan ga ik beëindigen. La vertu vient du mot latin virtus. De deugd, zou ik zeggen, komt van Latijn virtus. Et virtus lui-même En virtus zelf vient komt van, du mot vir. komt van het woord vieren. Pas vir de 4, mais vir. Maar gewoon vieren. Amen. Et à partir de ce mot vir, Via deze woord vier, c'est là qu'on va tirer le mot virilité. Ouh, Tom est bloqué. Amen. C'est là qu'on va tirer le mot virilité. Virilité, tu es bloqué? parce que néerlandais, c'est d'autres choses. Amen. Parce que là, je parle du latin. Ah, ok. Virtus Dus virtus vient de vir. komt van vier. Et cette vir, c'est là qu'on a tiré virilité ou force. Dus het gaat over de virutus of force. Et c'est là qu'on va tirer, si je veux résumer, valeur. En dat, ik zou zeggen, samenvatten de waarde. Amen. Amen. Ce qui fait que virtus, Dat maakt dat virtus dans son sens étymologique, in zijn eigen etymologie veut dire simplement wil eigenlijk enkel zeggen force kracht, virile. mannelijke kracht. Amen. Cette force virile, Dus deze mannelijke kracht, c'est ça qu'on va traduire par caractère. dat wordt eigenlijk vertaald als eigenschap of karakter. Amen. Et à partir de ces valeurs, En vanuit deze waarde on va arriver à donner le mot vertu wordt het woord gegeven vertu comme étant als la force morale. morele kracht.
Tu me suis? Oui. Je cherche des mots simples. La vertu, Dus ik zou zeggen, de virtue c'est la force morale. is de morele kracht. Mais aussi la vertu, Maar ook, ik zou zeggen, de deugd, hè, c'est l'excellence is uitmuntendheid. morale. Uitmuntendheid moreel. Revenons au mot simple. Ik ga eenvoudige woorden nemen. La vertu Dus est de en fait deugd une bonne conduite. eigenlijk een goede... een goed gedrag. La vertu, De deugd c'est aussi la fermeté de caractère. Fermeté. La force de caractère. ook de kracht van de eigenschappen van de karakter. Cela veut dire que ce que Dieu veut nous dire, Dat wil zeggen wat God ons wilt vertellen. je dois rajouter à ma foi Ik moet eigenlijk toevoegen aan mijn geloof. la vertu. De deugd. Je dois rajouter à ma foi Ik moet toevoegen les valeurs, de waarde, mais de bonnes valeurs morales. maar de goede morele waarde. Je dois rajouter à ma foi Ik moet aan mijn geloof toevoegen une bonne conduite. een goede gedrag. Je dois rajouter à ma foi Ik moet toevoegen aan mijn geloof cette fermeté de caractère. deze kracht van de eigenschap. Pourquoi? Waarom? Si je ne suis pas ferme dans mon caractère, Als ik niet sterk genoeg ben in mijn eigen karakter, c'est facile que quelqu'un puisse me tirer derrière. het is gemakkelijk om iemand mee achter te trekken. C'est facile que quelqu'un puisse venir me tromper Est-ce que dans les makkelijk- vérités que je connais. Makkelijk om er iemand mee komen eigenlijk misleiden. Cela veut dire que quand tu es un enfant de Dat Dieu, wil zeggen, als je een kind van God tu bent, crois au je Seigneur, gelooft tot de Heer, mais tu dois avoir aussi une fermeté de caractère dans le bon sens. je moet ook een goede, sterke karakter hebben in een goede kant. Cela veut dire, Dat wil zeggen, quand je parle de force de caractère, als ik praat over de slechte la karakter, femme d'autrui est belle. de vreemde vrouw is eigenlijk mooi. La femme d'autrui, De getrouwde vrouw is... De getrouwde vrouw van iemand anders is mooi. elle est belle. Ze is heel mooi. Amen. Amen. Mais je sens que dans mon cœur, il y a la convoitise qui est là. Ik voel het in mijn hart dat eigenlijk overspel aanwezig is. La vertu, De deugd, la force de caractère, de sterkte van de eigen va karakter, me dire gaat tegen mij zeggen, qu'elle soit belle of die nu knap zou ou zijn, qu'elle soit pas belle, of het niet knap zou zijn. elle est la femme d'eau. Zij is een getrouwde vrouw of een vrouw van iemand anders. Même si elle me court ou elle te court après. Zelfs als zij me achter mij naloopt. Mais parce que j'ai une force de caractère, Omdat ik een goede karakter heb, une fermeté dans mon een sterk caractère, karakter in mijn eigen, qu'elle court, qu'elle appelle, qu'elle envoie les messages Facebook, SMS ou je ne sais quoi, nu achter mij aanloopt, berichtjes sturen, weet ik veel wat. je garde mon cap. Ik blijf in mijn stand. C'est ça la vertu. Dat is de deugd. Donc je ne peux pas croire seulement Ik kan niet alleen maar geloven et puis ne pas associer la vertu. en dan zonder de deugd À un erbij. certain moment donné, Op een op hetzelfde moment, je serai tellement sollicité, ik zou eigenlijk demandé. beginnen van alles te vragen. Vous voyez souvent les billets, Je ziet soms aan les euros het geldstuk, de que euro. quelqu'un a laissé sur la table. Die heeft eigenlijk een stuk geld Vous appelle, n'est-ce pas? op tafel gelegd. Vous passez maintenant, Je gaat daar voorbij. vous repassez, Je gaat nog een keer les voorbij. billets disent je suis là, Het geld zegt, ik ben daar. je suis là, Ik ben daar. déplace-moi seulement. Verplaats mij maar. Si tu es un homme vertueux, Als je iemand die deugd is, une femme vertueuse, een vrouw of een man die deugd is, une femme de valeur, een vrouw van de waarde, tu vas prendre, tu vas chercher. je gaat het nemen en je gaat À zoeken qui appartient ces billets? en wie eigenlijk deze biljet behoort. Mais quand tu as pris les billets, Maar wanneer je deze biljet hebt genomen tu as mis dans la poche, en je hebt dat in je zak gestoken, la vertu n'est pas pour toi. dan is eigenlijk de deugd niet voor u. Parce qu'on dit ramasser, ce n'est pas.
Want men zegt, opruimen is niet stelen. Ça dépend où. Dat hangt vanaf waar. Amen. Amen. Plusieurs enfants de Dieu Heel veel kinderen van God manquent de vertu. missen de deugd. Vous entendez leur langage. Je hoort hun Vous voyez leur engagement. comportement. Je ziet aan hun gedrag. Il y a un problème. Er is een probleem. À ce moment-là, Op dat moment daar, tu resteras un enfant spirituel. dan blijft hij eigenlijk een geestelijke kind. Un homme qui veut grandir Een persoon of een mens die wil groeien, doit faire ses efforts. moet deze moeite doen. Ça m'attire, Het trekt mij ça aan, me demande. dat vraagt mij aan, Mais je dis non. maar ik zeg niet. J'ai dit, Ik zeg niet. alléluia. Amen. Maintenant, pose-toi la question toi-même. Stel nu eens een vraag aan uzelf. Où suis-je? Waar bent u? Vous savez, Weet je, même pour les jeunes ici, zelf voor de jongeren hier, nee, jeunes, vaste. zelf voor het vasten, Amen. Même pour les jeunes. zelf voor het vasten, L'église jeûne 3 jours, toi tu manges en cachette. de kerken vasten 3 dagen, maar je eet eigenlijk in het geheim. Alléluia. Mais tu penses que personne ne te voit. Tu t'es fait du mal à toi-même. Je denkt dat de persoon u niet ziet, maar je doet eigenlijk een slecht aan jezelf. Nous avons fait le jeûne ici, fruits et sans viande. We hebben eigenlijk gevast alleen maar fruiten en vlees. Si je pose des questions, Als ik de vragen zou stellen, vous allez voir des mains qui vont se lever, qui ont mangé la viande pendant ce temps. je gaat eigenlijk merken dat de handen gaan omhoog komen. Tu te en vois diegenen die déjà, hein? vlees hebben gegeten tijdens Tu het t'es vasten. reconnu, hein? Je herkent jezelf. N'est-ce hè? pas? À lequel le Seigneur te pardonne. Dat God mag u vergeven. Alléluia. Dat God mag u Mais tu vergeven. manques de vertu, Maar je mist de deugd, la force de caractère. de sterke karakter. Une femme vertueuse, quand elle a dit non, c'est un non. Een deugde vrouw, als je die nee zegt, dan is het niet. C'est pas un non oui. Het is niet een nee en ja. Amen. Amen. Je vais me clôturer ici. Ik ga eindigen hier. Mais vous voyez, nous avons encore 6 éléments à voir. We hebben nog 6 elementen te zien. Donc la croissance spirituelle, ce n'est pas quelque chose Het geestelijke ontmoeting is niet dat die qui iets staat, tombe du ciel, non. dat die valt uit de hemel. Ça demande des efforts. Dat vraagt moeite. Ça demande ta participation. Het vraagt een deel, je moet deelnemen aan deze. Parfois, il faut souffrir. Soms moet je lijden. Mais à la fin, Maar aan het einde, le fruit est, comme dit l'apôtre. de vrucht zal, zoals de apostel heeft gezegd, prachtig. Alléluia. Parce que vous allez voir, Je gaat zien, à un certain moment donné, op een bepaald moment, si vous marchez avec Dieu, als je wandelt met God, dès qu'il y a quelque chose de contraire, als er iets dat er tegen is, vous sentez qu'il y a la machine qui se grippe. je ziet dat dan merkt dat het een machine is die precies dat die vast zit. Parce qu'il y a quelque chose de contraire. Want er is iets dat er tegen is. Inclinons-nous dans la prière. Laten we in gebed gaan. Seigneur, Heer, je te bénis pour ce temps. ik zegen u voor deze tijd. Nous ne voulons pas seulement entendre ta parole, We willen niet enkel maar het woord horen. nous voulons surtout l'accepter. We willen zeker en vast ook aanvaarden. Pour que les fruits Zodat eigenlijk de vrucht soient visibles. zou zichtbaar zijn. Car c'est à cela que tu nous appelles. Want op dat eigenlijk ons roept. Merci Père. Dank u wel, Vader. Sanctifie ta parole. Reinig dus het woord. Bénis ta parole. Zegen het woord. Qu'elle porte du fruit Dat het vrucht mag dragen. et que les fruits demeurent. En de vrucht mag blijven. Au nom de Jésus. In de naam van Jezus. Amen. Amen.